We hebben er heel veel zin in. Ja, we hebben er niet voor niets natuurlijk heel veel energie in gestoken de afgelopen maanden, de voorbereiding. En nu gaan we lekker knallen, dus ja, daar kijk ik heel erg naar uit. Dat tochtje hier naartoe, hoe was dat? Ja, dat is bizar. Het is bizar, want je denkt van tevoren, nou, we lopen het podium al, ja, en dan gaan we naar het glazen huis en dan word je opgesloten. Maar als je dat meemaakt, ik geloof dat ik bij deze twee gasten ook een brok in de keel bespeurde. Het is echt super overweldigend en ik sta hier nou ook nog een beetje met een raar gevoel eigenlijk. En Paul, had je dat verwacht hier op het Zeiland? Ik had het alleen maar durven hopen. Ik heb de Friese hoog zitten, want het is volgens mij een heel nuchter, maar ook heel trots volk met het hart op de goede plek. En dat blijkt nu in ieder geval al. Want kijk, als je achter ons kijkt, de eerste check wordt al omhoog gehouden. En ja, dat is natuurlijk een fantastisch begin. En ik hoop dat we er echt nog heel veel gaan zien deze week. Want ik hoop dat we een prachtig bedrag gaan ophalen voor het Rode Kruis. Giel, Friesen zijn niet nuchter, hè? Nee, dat blijkt nu alweer en dat zal de rest van de week hopelijk blijken. Het hart zit in mijn keel, maar we gaan echt een goede actie ervan bouwen, hopelijk. Heel veel succes. Dankjewel, we zullen het nodig hebben. Thanks.